gefietst, joh. Nu op Sportcentrum Papendal voor de presentatie van Robin van Galen. Kijken hoe hij het doet. Het eerste keer dat ik een topspreker zie die met mijn gemaakte presentatie presenteert. Wel gaaf. Oh, daar zie je het zelfs. Kijk, Sportcentrum Papendal. Best bij mij aan de hoek. Maar dan ga je fouten maken, hè. Als het om de hoek is, dan... een beetje te laat. Ik ben er, dus we weten al. Kijk naar de sport. The floor is yours. Dank je. Goedemorgen allemaal. We gaan het vandaag hebben over succesvolle teams. Dat laat zoiets ziet staan. Succesvolle teams. Wat is dan het eerste team in, vanuit de sport natuurlijk, maar wat is dan het eerste team wat je te binnen schiet? Nederland zelf dat toch niet van vandaag de dag, hè? Ja, 1988 of zo, dat zou kunnen. Op dit moment ben ik coach van deze mannen. Ja, de vrouwen vinden dit ook wel. Ja. Worden we toch nog enthousiast vandaag, hè? Ja, dat is lekker. Goud, zilver voor ons. En wat er voor nodig was, ja, veel trainen, goede faciliteiten, goede coaches, talentvolle mensen, maar vooral elkaar accepteren zoals je bent. En daar viel nog heel veel te winnen, want het acceptatiegedrag onder elkaar, dat was niet nieuw. Elkaars talenten bewonderen. Ieder mens heeft talent, zoals we hier bij elkaar zitten. Ieder mens brengt talent mee, besef dat. Jij ook. Jij hebt ook bepaalde talenten meegekregen. Voor sommigen is het een beetje zoeken waar die talenten zitten. Maar ieder mens heeft talenten. Als je dat beseft, ieder mens heeft ook tekortkomingen. Dat klopt ook. Maar ga je nou zitten drukken, positief of negatief, in jouw manier van leiding geven op die tekortkomingen? Of ga je zitten drukken op die positieve aspect? Ik heb geleerd vanuit de sport dat ik mijn spelers positief coach. Als ik spelers positief probeer te benaderen, en met name ook benadrukt met complimenten of gewoon met feedback wat ze goed doen, dan krijgen mensen zelfvertrouwen van. Als mensen zelfvertrouwen krijgen, gaan ze beter functioneren. Als mensen beter gaan functioneren, dan is het logisch dat het team ook beter gaat draaien waar ze onderdeel van zijn. En als dat team beter gaat draaien, ga je vanzelf wedstrijden winnen. En als je maar genoeg wedstrijden wint, word je vanzelf de beste van de wereld. En dat begint met positief coach. En je doet het met 110% energie, weet je, dan kan het bijna niet fout gaan. Dan maak je af en toe wel eens een fout, maar van je fouten leer je. Dank jullie wel. Ik ben weer trots op mijn werk, joh. Ongeveer een jaartje geleden of zo heb ik de presentatie gemaakt voor Robin van Galen. En hij werkte met een hele oude presentatie. Het zat hem meer in de weg dan dat het hem hielp. En toen heb ik een presentatie voor hem gebouwd, zodat het zijn verhaal ondersteund werd. Natuurlijk een heel mooi verhaal van hoe hij met de waterpolo dames goud heeft gehaald in Beijing. Ja, dat is natuurlijk uniek. En ik ben echt blij dat die presentatie ook zo goed werkt. Je merkte dat het veel meer vloeiend was, dat het veel meer zijn verhaal ondersteunde. Dus de dingen die ik dacht, die hebben ook zo gewerkt. Daar ben ik echt heel blij mee. We gaan nu samen nog een betere presentatie maken. Iets meer tempo en iets meer diepgang. Dat is altijd het grappige met experts. Dat experts die doen dingen zo vanzelfsprekend, dat ze zelf niet doorhebben waarom ze daar zo goed in zijn. Ik heb met Robin na zijn praatje nog even nagezeten om te ontdekken wat zijn nou de dingen die heel bijzonder zijn aan hem. En hoe kunnen we dat in een nieuwe presentatie beter verwerken, zodat hij echt hele goede concrete tips kan geven aan zijn publiek. En volgens mij zijn we daar toch wel mooie dingen gekomen. Wat Robin namelijk echt kenmerkt is dat hij weet alles van zijn team. Hij is heel erg sociaal, maar ook heel duidelijk. Dat vind ik heel bijzonder, zeg maar. Dus meestal als je duidelijk bent, wordt het vaak heel lomp en dan ben je niet meer zo begaan met iedereen. Maar hij heeft een hele mooie combinatie gevonden tussen super duidelijk communiceren en alsnog heel begaan zijn met iedereen, zodat je echt een team vormt. Dat is bewonderenswaardig. Het is leuk om weer met Robin bij te kletsen. Nou, gewoon een mooi vent is het ook. Zo komt Milan. Ga ik Milan helpen met zijn cv opbouwen. Vandaag gaat het een beetje over talent, merk ik. En dat ga ik met Milan ook kijken met zijn cv, want hij vindt het heel moeilijk om voor zichzelf een cv op te stellen. Omdat, ja, waar je goed in bent is voor jezelf vanzelfsprekend, daar heb je het vaak ook niet door. Dus ik kan veel beter over Milan zeggen waar hij vrekte goed in is dan hij zelf. Dus daarom ga ik dat over hem zeggen en dan kan hij dat opschrijven in zijn cv, zodat hij aan een goede baan kan komen. Want de jongen is super getalenteerd, kan echt veel. En ik gun het hem dan ook dat hij een baan vindt die daar ontzettend bij past, waar zijn potentie en zijn kwaliteit ook echt tot zijn recht komen. Dat is het middagprogramma van vandaag. Tik hem aan de bak. Dat heb ik al een tijdje niet meer gedaan. Nou, Milan is net weer naar huis. Het is gezellig met hem. Leuk om weer even bij te kletsen. En ik vond het ook fijn om hem te kunnen helpen met zijn sollicitaties. Het is best lastig om aan de bak te komen, joh. Gewoon als je afgestudeerd bent. Vind ik altijd zo zonde dat zulke goede mensen zoals Milan, die echt heel veel potentie hebben en heel veel kunnen, dat die maar moeilijk aan de bak komen. Dat iedereen vraagt om heel veel werkervaringen. Milan heeft ervoor gekozen om zilver durf te doen. En dat is naar Australië te gaan. En daar te backpacken. Maar ja, dat is niet per se werkervaring. Ik heb ook heel veel mensen omheen, hoor. Dat die moeite hebben om te benoemen wat zijn nou mijn talenten. Hoe kan ik dat nou neer
neerzet op een aantrekkelijke manier. Er zijn een aantal dingen die daar ontzettend bij helpen. En dat lijkt me leuk om een beetje te spreken. Het eerste is als je achter je talenten wil komen. Dat is ontzettend moeilijk om dat te doen in je eentje. Talenten zijn namelijk altijd contrastbegrippen. Dus je bent altijd iets bedrevener in iets dan andere mensen. Dus als je het achter je talent wil komen, kan je dat het beste vragen aan je directe omgeving. Dus je directe omgeving gaan vragen van, hey, waar zien zij nou dat jij goed in bent? En ga dat dan ook gebruiken. Zet dat op je cv. En het tweede wat ook heel belangrijk is, dat is kom met een voorstel. Dus in plaats van dat je vacatures gaat afzoeken en dan alleen maar gaat kijken van, oké, wat vragen zij en kan ik bieden wat zij vragen? Denk na over wat voor baan jij zou kunnen doen. Wat is hetgene wat jij kan betekenen voor een ander? Dan word je namelijk gelijk relevant. Kan je gelijk een aantal bedrijven uitzoeken waarvan jij denkt dat jouw kwaliteiten daar goed van pas komen. En dan kan je met hen in gesprek gaan van, hey, ik kan dit. En hebben jullie daar iets aan? Kan ik daarin iets voor jullie betekenen? Ik krijg namelijk zelf vrij vaak de vraag van mensen dat ze zeggen van, hey, kan ik wat doen voor de Happiness Company? Nee, ik heb niet per se een soort bult werk liggen waar ik nog niemand voor heb en dat ik iemand kan verzinnen van, hey, doe jij maar even mijn bult met taakjes. Maar als jij een voorstel hebt van, hey, ik kan dit en dat en dat kan, daarmee kan ik iets betekenen voor de Happiness Company, nou ja, dan ben ik maar wat blij om met je samen te werken. Dus ja, dikke tip, ga ondernemend solliciteren. Dus ga kijken, wat kan jij betekenen voor een ander en ga dat dan voorstellen in plaats van dat je vraagt van, hey, wat heb jij voor mij? Want anders kom je namelijk iets halen in plaats van iets brengen. En het werkt veel beter als je iets kon brengen. Dat is gelijk een stuk minder egoïstisch en dan laat je zien dat jij daadwerkelijk hebt nagedacht over wat jij kan betekenen voor een ander. Daardoor word je gewoon simpelweg veel eerder aangenomen. Doe je voordeel mee. Vandaag boeiende dag, zoals ik al zei, dat is gewoon lekker. Lekker om 's ochtends zo met Robin bezig te zijn, 's middags met Milan. Ik hou van dit soort dagen waar ik echt iets kan betekenen voor anderen met mijn talenten. Dat vind ik gewoon hele fijne dagen. Gewoon helpen, daar hou ik van. Morgen ga ik ook weer iets heel bijzonders doen. Morgen ga ik namelijk iets doen wat ik al heel lang niet meer heb gedaan, wat ik vroeger heel tof vond om te doen. En dat is namelijk 24 uur met organiseren. Misschien ken je dat televisieprogramma wel, 24 uur met. Dat is met Theo Maassen. Dat is een van mijn favoriete programma's. Nou, ik ga dat nu doen met Lydia. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Ik ken Lydia nog helemaal niet zo goed. Dus het lijkt me heel leuk om zelf samen met haar op te sluiten in mijn huis en te kijken wat er allemaal gebeurt. Ik vind het wel een beetje spannend hoor. Gewoon 24 uur is best een lange tijd om met iemand op te trekken. We gaan het meemaken. Voor vandaag, proost het mooie leven. Ik zie je morgen weer. Cheers. Nou, gaan we doen, sessie. Zwitserballetjes. Ook van, hè?